Maar de afgelopen 10 jaar zijn voor de verzekeringssector in Nederland en Europa turbulent geweest. Op de eerste plaats hebben we natuurlijk de Woekerpolis-affaire gehad. Die heeft nogal behoorlijk het beeld bepaald. Maar ook de financiële en de economische crisis heeft er flink ingehakt. De Woekerpolis-affaire heeft gezorgd voor een cultuurverandering, een vernieuwingsproces. Denk bijvoorbeeld alleen al aan de andere manier van distributie bij levenproducten. En de financiële crisis heeft er natuurlijk toch voor gezorgd dat we weer heel goed naar ons riskmanagement zijn gaan kijken. En dat ook de kapitalisatie van verzekeringsbedrijven weer behoorlijk op niveau is gebracht. Nou, op de korte termijn zie ik vooral dat verzekeraars hun uiterste best moeten doen om het vertrouwen terug te winnen, hun reputatie weer op orde te brengen. Maar er spelen nog een aantal andere zaken. De rente die zal nog wel even laag blijven, dus dat vraagt met name voor levensverzekeraars behoorlijk waakzaam te blijven. Maar ook solvency zal worden geïmplementeerd en dat zal binnen de bedrijven heel veel aandacht vragen, zowel aan de riskkant, maar ook aan de finance kant. Innovatie is voor de verzekeringssector de komende tijd cruciaal. Het staat hoog op de agenda. Wat belangrijk is, is dat verzekeraars een antwoord geven op het efficiënter krijgen van de operatie. En de technologie gaat daarbij een belangrijke rol spelen. We zullen ook aan de businesskant veel nieuwe innovaties gaan zien. Sommige partijen zijn er al druk mee bezig, maar dat zal doorzetten. En op sectorniveau is het heel erg belangrijk om een antwoord te geven op alle belangrijke trends die op ons afkomen. En op welke manier wij in de toekomst waarde kunnen toevoegen voor onze klanten. Ik ben best optimistisch over de toekomst, dus over 5 of 10 jaar ga ik er toch wel vanuit dat wij het vertrouwen weer behoorlijk hebben kunnen herstellen. Er zijn zeker ook uitdagingen, denk bijvoorbeeld aan de lage rente, dus risk managers kunnen aan de bak, want ik verwacht dat die lage rente nog wel even aanhoudt. Ik zie zeker als positieve elementen dat in de pensioenhoek er heel veel gaat veranderen. En dat waarschijnlijk gaat betekenen dat verzekeraars daar een grotere rol gaan spelen. De economie zal aantrekken, dat geeft schadeverzekeraars meer lucht. En de komst van solvency zal er over 10 jaar toe leiden dat de professionaliteit in onze sector enorm is toegenomen. En dat ook de kapitalisatie van de sector echt helemaal top is. Ik ga daar naartoe omdat ik uitgenodigd ben om daar een verhaal te houden. Ik vind het ontzettend leuk om bij te praten over de ontwikkelingen en de inzichten die wij bij het Verbond van Verzekeraars hebben. En ik wil graag alle risk managers delen wat wij daarvan vinden.